Dorpelingen langs de weg van West-Suriname, die hebben vandaag wederom de weg gebarricadeerd. Enkele maanden geleden was dat reeds het geval en werd toen door de barricade aandacht gevraagd voor de wegsituatie. Er is toen samen met de regering en ook nog met de ondernemers gewerkt aan de weg. Maar nu door de harde regens van de afgelopen dagen verkeert de weg in zeer slechte staat. Kinderen kunnen al bijkans 2 weken niet naar school. Alle anderen kunnen heel moeilijk naar hun plaats van bestemming. Het is dus een heel moeilijke situatie. Vandaar dat zij dan ook gemeend hebben om de weg te barricaderen. En zoals u ziet u een drukte van je welste met heel wat hoge auto's met fourage en slechts 1 politievoertuig. Want de politie die is op het laatste moment ook erbij gekomen om te praten met de dorpelingen om de barricades weg te halen. Wij van TBN Prime Alert spraken er met de kapitein, met ondernemers en met dorpelingen en zij vertellen allemaal over de woon- en leefsituatie als gevolg van de slechte weg. Kapitein voor Bigi Poika, Sananing. Yuna kami van Hildo. Ja. Sana probleem samik de sumat napja. Wel, ada een probleem omdat die even nou wabung wegverbindings bepaalde ontwikkeling is stagneert. En inderdaad, alle de ontwikkeling binnen alle de inheemse dorpen die in West-Suriname passie stagneert. En ook toe gia hier totale gemeenschap voor Suriname ook toe stagneert. Ja, binnen mij dorpen drapen, je abi des corruptie. En dat is een toekomst voor mij. Ja, en bij dat toemulanga, des corruptie nog maar bereik scoren. Ja, en ook toe AVOJ, een lagere school, leerkrachten muka tapsi de nomadoro vanwege apasi. Ja, dus maar noem de team voor Bigi Poika eduper of de tradorpo ook toe? Ook toe Pikisaron, Bigi Poika, Witagrong en Tibiti. Dus de China de diper voor our wegverbindings en oplossing af van Odu. Ja, dus daarom ik de Tideja. Ja, ook toe ja bij gezondheidszorg. Je begrijpt, gezondheidszorg, ziekte na spoedgevallen, van ja, dus daarom ik je gemeenschap qua initiatief taki we komen te passen en wan aandacht, niet met geweld, maar wan aandacht voor de overheid en deels naar overheid, ja, en inderdaad de ondernemers binnen West-Suriname passie, de mij liever bijdrage voor en mijn blame de man, reden waarom, de mij stort de belasting naar overheid en pe amoni dat de tak de maka draai de bedrijf, ja, en paal de ondernemer ook toe de achter unu leka dorpu, de power unu, en dat na samenwerken voor wie Suriname, ja, dus alle ontwikkeling landbouwsnerij, bijna formung landbouwsnerij, vanaf november, schoolbus nerij, dus alles aan is stagneer binnen een gemeenschap voor unu, en alle dingen zijn sang moest komen binnen de dorpu. Leki elektrificatie, watervoorziening, dus alles aan stagneer gi uno in de binnenland disi en we want aandacht. En zolang uno vindt aandacht voor de regering, uno man lip apasi vrij. En we schrijven ook de controle tap apasi. Maar laatste lezie, toen de man bij tapapasi na afslag voor Mata, dat belofte bij Meki, dat de man bij Meka passi, van story dan? Wel, om eerlijk te zijn, de ondernemers doen de plicht. Ja, de man jepung. Maar olanga de ondernemer oma jep uno. Anoma de man oma jepung ala euro lek salanti musluk uno disi. Dus daarom ik met net de mij pay de belasting tak de man bedrijf ka draai. Maar pe amonif de mij go. De man oma jep astat. Je begrijpt toch? De man oma jep astat eenmaal 24 uur. Deels na overheid aba probleem. En na overheid is tak naar bepaalde zijn. Gide ondernemer en ook toe gide gemeenschap. Dus dat maakt de bewoners te kan besluit voor tapapasi? Ja, dus daarom ik ook besluit dat we tapapasi tide. Ongeacht klein, zowel groot. Inomangwa foto, inomang katapsi. Dus zolang we een oplossing. Maar agasag sabi dat utapapasi, deze school to de man dat utapapasi? Nee, om eerlijk te zijn, de man sabi. Maar via media altijd demo kiesbericht. Ja? En om dat reden waarom de man sabi,
we altijd we zoeken voor doen aan correct. We leveren briefie. We stel je op de hoogte, maar toch niks neuroko. Daarom heb ik een gemeenschap dat ik uwana aandacht en de man moest komen doen. En zolang de man door vinden we oplossing dat allemaal kan ik een bon gebruik voor apassi dan ook taktori. Maar no apassi sroto. Maar vanaf laat die utapa passi? Vanaf 10 euro maand. Oké. Ja. En nou een eendagse actie? Nee, nou een eendagse actie. Zolang we nog vinden een oplossing. Unek mopo. Le kapting, ibe abuan sansa ibe wantega gezag dan aan regering? Sami wantega regering. Meka mek moeite. Giwilek sernamang. En vooral tapa West Suriname passi. Omen gudo ik mo fofa passi. Dat zei de meki a overheid no mas tapasi gi uno. En me want que a overheid moest brengen in no vanaf tide dat ukis van bong West Suriname passi. En dat me aksa regering. Ja? En zolang we nog Shiwansani en wisref ook doe a controle. En dan ook a taktori en no apasi tapu en oana overheid van Udo. Maar die is nou slechts een gedeelte van passi kapting? Vaf dit gedeelte? A her West Suriname passi slecht. Mine tak nog een gedeelte tori a her passi slecht. Wat tena apura. Ja. Uw naam? Osir. Heer Osir, we begrijpen net van de kapitein dat jullie als ondernemers jullie verantwoordelijkheid wel kennen. Ja. Maar waar gaat het mis? Wat is het precies? Ik weet niet, wij betalen ons geld. Wij moeten geld storten om het weg te maken. Maar wij storten het geld, maar ze maken die weg niet. Wat is die fout? Ik weet het niet precies wat die fout is. We hebben ons geld gestort, maar we zien geen oplossing meer hier. Want die schoolkinderen moeten ook naar school gaan. Onze truck moet ook naar de stad gaan met hout. We hebben ook gezin om te zorgen. Hun hebben ook gezin om te zorgen. Forage brengen voor werkmannen, onderdelen brengen. Nu moet ik onderdelen brengen naar het binnenland voor mijn werkmannen. Nu kan ik niet gaan. Is hier dingen te barricadeerd. Ik weet niet wat is die oplossing nu. Maar wat betalen jullie maandelijks? Nee, we betalen ook dingen, belasting van ons. En we moeten ook een geld storten om het weg te maken, toch? Bij DC, toch? En wanneer is de laatste keer dat jullie gestort hebben? Of dat u gestort hebt? Vorige week. Ja, vorige week. En wat is het bedrag dat jullie moeten betalen? Het gaat aan een bedrag van 10.000 eigenlijk. Per ondernemer? Ja, ik ben met twee aannemers. Ik heb 5 gegeven, hij heeft 9 gegeven, 5 gegeven. Okay. Ja, we hebben gestort. Ik heb op mijn naam eigenlijk gestort 5.000 en hij heeft ook gestort ook 5.000. Wordt 10.000. Omdat wij samenwerken daar in het binnenland. Op mijn concessie, toch? Ja. Ja. Dus dit zou dan geen probleem moeten zijn? Nee. Dit zou aangepakt moeten worden? Ja, zeker, zeker. Nu moet ik naar het binnenland gaan, bij mijn werkmannen. Forage geven, ik kan niet gaan. En hun hebben geen eten meer om te eten. Wat gaat er nu gebeuren met hun? Maar u begrijpt wel, u hebt wel begrip hiervoor? Ja. Dat de mensen barricaderen? Ja, ik begrijp hun wel, want de kinderen moeten ook naar de school gaan. Toch? En wij moeten ook met onze houten naar de stad gaan. Om het te verkopen, om ons gezin te verzorgen. Ik begrijp hun ook, hun moeten ons ook dingen begrijpen. Dat fout ligt daar. Ik weet niet bij wie die geld ontvangt, maar we hebben via bank gestort. Maar in de gezin, in die samenleving, in de gemeenschap, heer Osir, bestaat de indruk dat jullie die wegen kapot rijden. Van pistori dat? Boy. Ano tak uno e broka pasi. If ino make kapasi, apasi o broko zeker. Ik begrijp met de meneer Ganesh. If ino make kapasi, apasi o broko. If uno storta money, luku tu olo no mo def meki no mo. If ino make up olo def mino sap so ya meki moro. Ina make kahir pasi tangi uno to. Suko no mo make tu olo dis game gi uno, de makamsa uno kamsa. No aroko ne stop. De makangwa skoro, de makangwa roko, uno serf kango cha udu gua foto i begrijp me to. Ama ook tu wa san swing presi. No manong swing ama ook to. Door asan di si. Me begrijp ook to meneer Jan. I begrijp sampai tiga meneer Ganesh. De mamus begrijp uno ook to no. Luko no mi kon jaso ome animer dry gweg banangat ome sanfu dema. Furashe las masimisi brander dama gweg ba. Dema no mango doro. En no dat roka me wakti dape. Dus in feite nou een verlies gi uno ook tot die. Verlies gi uno at uno bij diesel to dirig ba. Uno bij diesel chakon so brong to fara de go baka foto. Es verlies toch? Helemaal verlies voor ons. Had u een oproep naar de regering? Ja, minu tak regering na bung. Mi aksi een oplossing gi uno.
Mek damai sukuf meka olo disgunu. Ita beta unu sorto munik batap tap de maning ba. Mek damai ye punu meka pas di disgunu. De mas ref kangwe unu ref kangwe. Awan nomi no andra ka foto. So mi mus gua busi cari yang gitu roko maaf mi. Dalag mo aksi nanga de dor po maif de makaye punu. Fu abra ifo ko cara yang gide mami gua so baka. Iba kay memane ganesh. Amba de mayri katap unu de roko maaf mi tak nim cari yang gide mang. Mande mabel mi batak mane bas una yang moro. Golu kumi wagi her wagi toto yang mi bai gide manunu de. Rakere no kantai kita moni no de. Come to. Ya. Rakere no kantai kita moni no de. Meneer Santoki, goeiedag. Ik ben de president van het land. Je moet onze zorgen. Kijk, die weg is zo slecht geworden. 5 trucks, alleen maar 5 trucks grond kan je niet kopen. Je hebt olie verhoogd. 23 SRD per liter moet ik kopen, gasoline. En diesel 20 SRD. Wat gaat er met dit land gebeuren? Gaat er naar achteren toch? En de bouwtijd was het 7 SRD per liter. En nu moeten we kopen voor 23 SRD. Is toch erg? Ze kunnen toch 5 trucks dumpen hier. Alleen hier is het slecht, de weg is slecht. En nergens meer. En ze sturen grader na 2 jaar. Na 19 jaar pasti nog onder. Ja. Wat zei u? Ja, goedendag. Ja. Hi, ik ben van Drico Kromanyabong. Ik ben ook ondernemer hier. Misrevi. Met jeugd toe tak Asandis Psa. Ik sta ook achter die dorpsbewoners. Toch? Want natuurlijk, als de weg niet goed is, even passie no boom, dan normalmente kon swing. 2 weken geleden en laatst ook toen waren 2 bussen gekomen van Heipnikeri de Bonkonami. En ze zijn weer, hij was teruggegaan. En dat had me ook toe, toch? Loko, ik doe een oproep. Dit is naar ministerie van OW, meneer Noor Mohamed. Ik kon naar een model PPP, toch? Een goed ding, toch? Maar weet u, zei Saja zo, de houtondernemers, zij betalen belasting miljoenen. Praat niet over 10 of 8 miljoen. U kent het bedrag wel. Waarom kan 1 miljoen niet besteed worden op deze weg? 1 miljoen asari. Of ik ga om toe olo, maar meetak namens vanaf de weg Mata Komita, West-Suriname, einde Suriname, grens Guyana. Dus meetak over meka passie, meka strekken en dat. Maar is servi de voorgaande sprekers doen mesnoegen allemaal leg je uit ba sanasan. Toch? Maar nogmaals, minister Noor Mohamed, Yusuf, je kent me, u zijn briefje, u sap sana u leed ja zo. Isap oude bekend dat jullie ministerie ne luku de 3 districten dat isabi para Brokopondo Sipaluini. Maar doan sangi unu ja zo. Kijk, luku ja skoro ching, toch? Luku desma. Mocht dat wansan gebeurt in het dorpu, fa ambulance ook kon, fa skoutu ook kon in het gebied. En fa de skoro ching, na examen tengi de skoro, toch? Ze zijn al verstoken al een hele maand, toch? Toch? De maanden achter naar het schoolprogramma. Dus ik hoop dat wij zijn ook deel. Zij zijn ook deel van Suriname. Una Suriname onderling. Toch? Is die houtsector man, meneer Ori. En mijn power actie voor de man. Ik ook. Toch? Dus wij willen een oplossing. Deze moeder van Para. Deze Mino sapsaye doera. Sa epsa nangayu. Ine do next ine luku unu srevi. Ano kang yuna ma fa presifa district. Doan sangi unu. Tak nangade mang. Ja, dus dat na asan meneer Ganes. Nogmaals, we hebben niet tegen de houtsector. Isabi, want de houtsector srevi abbelangen. De mij vinden werken naar de houtsector, isabi. De man doen hun best. Ze hebben ook een bijdrage geleverd. De man probeert met capaciteit. Maar, ano kan, if Monique Ba bijvoorbeeld, sa de man abi, sa mejere,
Da apasi tanga drape. Maar a overheid moest doen baka. Na a overheid moest power voor me capacity. Want yo jere a houtsector a bedrijven of de massa en met gebruik capacity. Maar hoe lang nog aan kan? En asan di sina wan sheng taki a overheid minister van OE. Uno man doet zo ansani. Mi ben in een groepsapp ze hebben me verwijderd in een groepsapp. Mi sap sana a probleem. In een groepsapp schreef ik dat Grasalco gi omen ton, omen kub grond ten behoeve van DC. Maar misschien comments ook toe dat niemand voor de houtsector desma no reageert tak ai. Het is nanga dati. Maar kan de maar werik ba voor a commissaris. Commissaris Grasalco gi uno omen ton, omen kub prodeo gratis. Sukwang model voor kan cara grond jaso. Me begi. Er zijn maar 2 gaten. Die je hebt uno. They say inokis koskosi. Inokis hebina yu baka. De man no tegi moro takiere no. Voor je wimpers en zo. Want de mij kosi voor je wimpers. Commissarsie na wimpers. Ja? Mi no jere wan you know een mooie vrouw. Mi lop faide. Mi understand vanaf dag in. Na mi char no wama no char buket yu sani. Ruikers gi itrong president. Itrong DC. Mi ben dat persoon. Mi sta na yu baka. En je mag sabi, we hebben 2 jaar geen inkomen en weer geen inkomen. Hoe abba periode voor COVID. Ja, we hebben ook arbeiders te verzorgen en ook gezinnen. Toch? Asan trangagi uno. Dus je hebt uno nasrana man. If de man kan luk niet keri komen wijnen, wanika. Zij de man no man luku para. Je hebt uno no me begi. Tapa dis me begi erang. Namens Allah desmasa de jaso. Gedipeerd. Dat is mamus gawoyo. Lantibes na rij 5 mung ba. School 7 maanden ba. Kan niet. Dus meneer Ganes, ik hoop dat je via uw programma dan de oplossing kan de. En usap dat je via u altijd een oplossing de. Via media voor u. Dank u wel. Mi wel nou een dorpeling voor Bigi Poika. Dit is een situatie voor nou, regering Kong. Enigszins een pisi apase onderhoud, maar isabi een bepaalde ding te alleen vadong dat een situatie ontstaat. En dat type salas 9 maart, wat apasi bego abrawatra. Maar voorheen, apasi be een slechte staat ba. En ook krijg je een regering, een staat eigenlijk, een beleidmaker tak luku, ook luku seip saja. We begrijpen dat landelijk een situatie de over een watra proces. Maar dit is nou erg zo, ik sa ipsa drape. Dit is nou een chinsani salanti kan verhelpen. Dat de ondernemer zowel unusma sa de omgeving kan me gebruik van passie. Tides koro begin. Look bij de skoro op chinde. Look oja. En is na tweede week sa ego enkba. En dadelijk SO tijd. De nog gas koro tide. De nog gas koro tide. Fa schoolbus orei. Kijk de situatie hier. Ano kan staatsbus na CIB mong vanaf november tot nu toe. En sinds nadien awatra abra. Taal nog teken uno kies next fulanti fuyere moro. So de ma libong. En ano uno wade gedupeerd die say. Om een dorpude en om een ondernemers de in een gebied. Zij ondernemen nou een bepaalde activiteit die zij. Dus we actielanti bij deze. Mek de man doen aan tapa passie. Mina volk, mi kapten takikba en mi kapten mus arkisa avolk ke taki. Zolang we oplossen nog kong, uno hef a barricade disi. Uno dwing. We suma kong ano gebeurt. We nou een deel voor avolk voor stranang. Mek de man spit ay ook toe kon die say. If de man luku dat say, mek de man luku die say ook toe. Dat tevredenheid de. If de man set up is dis nomo, a probleem los op. Mi denk taki asagona lanti yesi voor de man doen pis. Mek de man rokota pa passi. Want dis no kang. Dis na skedder passi deja. Ano wan bus, ano wan pchiwagi no. Satra aanstaande wan dede epsa jaso. Fa dede opsa. No mi awan sterfgeval in het dorpo. Fa densma o abra. Nou wan libisma. En we firigiwisma meko utak no. Wachara bigi mango ten graven na eng dorpus refi. En dat uno sabi. Luku de Mark Venters. 7 maanden lang a bus ne rij. Nanga truck. Soms u abif te kwant wan toner fu surdati sref tuf chadens magwe. Na wan sansa no kang. Voor ontbering ontbering. En luka passi.
Een week terug, Luca Passi, die staat is corruptie ontberg voor go, kong. Tide ook toe, GLO, OSBG Poika bij start. De lekrachten no man kong, van dem geniet voor onderwijs. Zo op salater na dem ching. En mina pafup ching met metaki. Lanti, doan sani. Une begi une, we taigi you saim do. Naf datu potis don drape. En deze i beloof para. Mek usino, want if you no do, you kies probleem. Want verkiezen e kom baka bige uroko. Dat samina gemeenschap sa voor bigi poika sa etaki. Maar misschien elkaar deze ding van de parlementariërs. De parlementariërs ook toe, we met contacten aan ding. Maar isap taki in een politiek heb om een soort partij. Pe eigenlijk kan je coalitie, oppositie. Oppositie bijna no matak next na coalitie no regering sans dong na demandat moest doen roko no. En de man moest roko. Daarom ik akondre pot den don dat petok. A gemeenschap afvolk voor strana pot ding. Voor roko gya kondre. Pe ala de money ego. Sa de hout ondernemers bijvoorbeeld is stort na minusap sok belasting na SBB kotaki. Want in pa retributie dape. Dus me klanti doen sani tap apasi en zolang unoshi zolang wasan ne begin machine no kong uno have a barricade disi op uno doing en we de samen na tra dorpu we moksi un strefi da wasino sang lanti edugi uno tap apasi. Sana materiaal sa de man kan pot gya pasi. No, wa materiaal sang de man gwen gebruik sa lanti gwen gebruik na alaterik. Alaterik no de fara le jana boven kusowena brug. Maar door de situatie van weer die we begrijpen toe, een materiaal dat normaal gebruikt no. Maar ik zeg, wat voor spreker tak ik ba, grasal ko liever om een ton grind. Dan mek de man begin doen dat hij, voor help a situatie no. Maar mek so de man zorgen dat a stabiel no. Te awer hori, want we check toe, a moment zou fuck up, a paso begin broko, wat tapa pasi baka. En dit is een bigi poika probleem, dit is een herstrana probleem. Want herstrana en men gebruik voor een westpassie. Om men maar op activiteit en vooruit die zee. Dus met klanten mek moeite tapapis die zee. Morofara, met zijn aboskopugi minister voor OE, openbare werken. Luko de loosing no van de kanalen bige tapukba. Mek de maar doen sani, anders een probleem. Ook kom moro bigi. No a bigi ba, ook kom moro erg. En dat unowani, voorkom een situatie dat die. En zolang een probleem no los op, wordt dan barricaderen. Wordt dan barricaderen passie. Omdat we want een oplossing. We want doen aan geweld. Na zo'n fasie no mo kancharen via a media. En mek mi tak disi taki, mi taigi a media organisatie fi tangi tak imak de jati de, tak kondre kan sap saip sa tapa west passie toe. Want kan de sma e play de no sabi of den sabi, maar hersana kan sap tak dis na a probleem fu a west passie. Tibiti dape, kaiman stond dape, wita grond dape, apura dape. Saip sana nga den sma dat moro fara. Dus met jou begi kong, want taki komit lanti, mek de rokot op apasi. En we lukule gemeenschap. Na omleggende, ja, de ondernemers zijn gebruikt voor apasi. If werkelijk lanti edu dati. We check de man en mek de man doen aan sani. Jullie zijn leerlingen van welke school? LBO with Santi. Oké. Ja. En hoe lang kunnen jullie al niet naar school? Al 2 weken. Vanwege de weg. Ja, vanwege de weg. Situatie van de weg. En hoe gaan jullie met de schoolbus? We vertrekken vanuit Bigipoika, 4:30. En we komen aan op Sanderij, 6:30, 7 uur zo. En wie komt jullie halen? Schoolbus? Ja, schoolbus. Ja. En nu vanwege de situatie van de weg kunnen ze niet komen? Nee. Dus al 2 weken kunnen jullie niet naar school? Ja, al 2 weken, ja. Dus dat betekent dat jullie toch een achterstand hiermee hebben? Jawel. Ja. Wilden jullie als leerlingen, wat zeggen dan aan de minister van Openbare Werken, maar ook aan de minister van Onderwijs? Ja. Ik wil vragen dat ze de weg moeten maken en we kunnen niet naar school gaan, op Pinaren. Ja. En jullie raken achter, hè, met jullie lessen. Ja. We zeer Sani en Unomanga Woyo. We zeer precies. Fred Samara. En Olanga Inogodrape. Wel, om eerlijk te zeggen, we go alla wiki, maar na moeite, we strip tapa passi solicita we abra a dugu jaga disi we go. Toch we go na dot futu, net zo we go woyo. Is er ons de sanif fos net tap want drai kombaka.
Dus we kies lift, volgens mij zijn rijpsa. Ja, we yuri wagi gwena go suku libina mark. We pay money gwe. Look we passi. We broko day. Jaren uit. A passi e we probeer voor like hostels ma. So this was tribita pa passi strefi. Allow sane pori. Una man begin next. Huh? Des me char begi gilanti. Me lanti yep unu na un passi. Sa DC edu. Se le me kupota DC drape. Na fu roko gi unu fu du moiti tapal alanti passi gi unu. Huh? We na hustles ma. We pay you money go you wagi fu go hustle. Sa ye meki next. You na man char gi china also. Na so wagi ego pay. Mas da kolo kubaka ex-president gi unu wan bus jaso. Huh? Pina we go luku da de wagi be pick up highly swage char we pina I baki ale was unu. We best man psa. Na so we go na product na woyo. Ale natu al if ale ko ala sanfu e fanita. Huh? Dus we chawan begi lanti mek lanti yep una pasi. Fu we like hostels ma no yama pina marota pa pasi. Meku awan bu pasi tu no luku achoni. Luku fara achoni de luku bede bus kondre man do pude. Tok ya shi pasi asfalter go te dat se. Da sana wi dang. Sana wi like ingi. No de aben boom. Follow a kondre pot des don rapeto. Farkisay Yorubaka. Dalek farkisay kombaka. Dayo shomen parte ekona bigi poika. O meno kon dalek baka dalek farkisay dorobaka. Yoko sukustem baka. Vi pochu baka fu uluka pasis baka no as manera que tapa pasigi unu. Lanti mino sapsa lanti edu ere. Mino sapsa lanti edu. Luka me yari upchino gonas o me mung ba uchino gonas koro. Sa epsa. Muzo no sapsa epsa. Mino sabere mek lanti yep unu funo kayama pina dismoro. Nono awan sikipsa. Wan ongolo kupsa fa datra nanga ambulance epsa koluk unu drape. Nanga apasi disi. Des mino sabi era we char begi gilanti. En so nang uno feno oplossen tapa pasi unok mopoja. We tang tapa pasi. We tang. En u wan shi dei sei jaso ti de wan shi dei sei. U wan shi dei sei mu dorokona uti de jaso. We say yama onder we nyama onder en wakti en deze muskong. Dat wil ik vallen voor bigi pai kai Isaac. Deze muskong. Luko samsa na activity. We tagron des man na sem problem des ma abi. Na sem sam passi des man ma kon look de hostel de man kon look de libi. Pa des ma kon na sem si dis baka des ma ba na west dat say activity na apura. We tagron. Na sem problem lek for we efre na so des my fire ook toe. Des activity e fa de onder bigi poika. Dus meneer mino sabi ma bechawan begi taki mek de yep unu tangi de mus yep unu mek de yep unu funo yama pina dismoro meku awan bu pasi tu yar et uno kanta nanga pasi dis nomo bechawan begi gi lanti nanga deisei sas dona para drape mek na eigenlijk na aba her neftiki fu para yare na mustu awro kodisi gi unu masa aidu next anedu Ena ma fu para ma fu para ya I look her para, masa aidu. Kan I look one man look one say. Da no kanto. Da look ala say. Meku abe shutip kinso tu. Look for asfalter kona mata. Afu kona piki saron kom di sebaka. Say de mek una ma kon doen ko giwi kona sa, Dat me chawan begi era meneer. Da so mi taki mi chawan begi gilanti. Dat mi be wan charkon na fesi gilanti mek de yere sa. Wilek hostels masai go ala wiki na we go suku libi. Ano alas ma hap en koma te mutapu. Mina hap en koma. Mi masana no en koma mina suk me suke en mina hostel me hostel fugo suke. Chare ko gidem chi mina oso. Des me chawan begi lanti yere. Sa epsa nang upasi mek en dem ko luka pasi tu. Dem mus ko luka pasi fa pasi de. En dem wakaya toko atrefu ko luka pasi tu dem deski mu doti tu. Le fo we doti. Dat mi wan takiara meneer. Dat na mi wotu sa me charko. Wam de mevrouw beta kwansan, a mevrouw dis beta kwansan voor DC. Mi wan tak DC mudoro jaso. Okay. Wat atak ena wimma. Ma we chen tak e ano wimma. Wat of abelob wi emching dan obe mek emchi pina tap strat luko fa wide. Des mi wan tak DC musdoro jaso. Langa DC no ko winegwe. Dat mi taki.